Het wordt helemaal drukker, het wordt helemaal gezelliger. Het wordt eens even proberen. Lommelen. Gaat helemaal goed komen. We hebben zin erin. Ja, heb je zin erin? Oké. Snelle gezokkie, gelukkig. Goed. We hebben het al een paar keer genoemd, het LVK. Dat is heel belangrijk natuurlijk. En straks zal er nog een paar keer terugkomen. Maar we hebben natuurlijk ook het TVK, het Tiener Vastelovens Liedjesconcours. En daar hebben we een aantal kanjers van hier. Allereerst een gelegenheidsduo hier van het Sofianum die een wildcard hadden gekregen om aan het TVK in Oorswijk mee te doen. De gelegenheidsduo bestond uit twee echte talenten hier uit de regio. Dwayne Horbach en Femke Philippens, oftewel Femke Valdera. Het gelegenheidsduo Midkoor noemt zich Springlevend en hier zien ze terug uit het TVK Springlevend.